Je hebt de afgelopen weken misschien die pannenkoeken gezien of dat lekkere ontbijtje. En die hebben we gemaakt op de Weber Slate, de grote bakplaat van Weber. Wat kan die barbecue precies? Hoe werkt die? En hoe gebruiken wij hem? We gaan je vandaag meenemen in de wereld van de Weber Slate. Hi, Bram hier. En vandaag gaan we dus verder op die Weber Slate, de plancha van Weber. En om te beginnen is het goed om te weten dat er 4 verschillende soorten van die Weber Slate zijn. Hier achter mij staat het meest uitgebreide model. Dat is de 76 cm Weber Slate met zijtafel en zijbrander. Er bestaat ook nog een model zoals deze, maar dan zonder zijtafel en zonder zijbrander. Voor de rest hetzelfde. We hebben de 43 cm, dat is de kleinste variant. Daar zit maar 1 brander op. En we hebben nog de 56 cm en die heeft 2 branders, zodat je ook weer verschillende hittezones op je Weber Slate kan maken. De Slate is dus een grote bakplaat en hier zie je hem, de 76 cm. Mooi egaal warm. Dat duurt ongeveer 20 tot 30 minuten voordat hij perfect helemaal egaal warm is. Voor die tijd kan je er natuurlijk wel op barbecuen. En het belangrijkste hieraan is de deksel. Bij een normale Weber doe je altijd de deksel op de barbecue, zodat je die mooie circulatie hebt. Dit is de enige Weber waarbij je het deksel altijd open houdt tijdens het barbecue. We hebben 3 branders op deze barbecue en die hebben eigenlijk ook 3 standen. Ze kunnen op laag, medium en heet. Afhankelijk van de gerechten die je wil maken, kies je dus voor een van deze 3 standen. Het leuke is, hij is lekker groot, dus je kan ook verschillende zones bouwen op je bakplaat. Wat ik persoonlijk een heel groot voordeel vind van de Slate, is dat hij niet roest. Deze gietijzeren plaat is zo behandeld dat je er gewoon met ijzer op kan slaan en hij roest dus niet. Ook het schoonmaken is een van de grote voordelen van deze barbecue. Er gaat, als je klaar bent, een klein beetje bruiswater over deze plaat heen. Je kan ook nog een beetje cola gebruiken. Gebruik dan wel zero, want anders dan karamelliseren de suikers. Je schuift al de viezigheid deze kant op. Dat valt hier in het vetreservoir. Je gaat er nog een keertje overheen met een papieren doekje, met een klein beetje olie. 1000 dingen doekje over de zijkant. En je barbecue is schoon. De Weber Slate is ook uitgerust met het nieuwe Weber Works. Dat zijn de bakken die in de zijkant kunnen en ook de aanhangsels hier aan de zijkant. Denk daarbij aan een afvalbak, een bierhouder, maar ook tangen, keukenrollen, verschillende soorten bakken, snijplanken. En het past allemaal perfect. Het kan dus in die zijkant, het past hieronder en het past ook in het kastje. Zo heb je altijd een netjes opgeruimde barbecue. Dat Weber Works zit dus aan de zijkant en deze kan er gewoon vanaf. En dan kan je er bijvoorbeeld de trolley in doen. Met het deksel, ideaal voor je vieze tangen. Je kan hem zo meenemen, maar hij past dus ook gewoon zo hop, in het Weber Works. Tada! Maar wat je ook kan doen, is bijvoorbeeld een snijplank gebruiken. En die past er ook weer gewoon perfect in. En al die dingen, die passen dus perfect hier in dat Weber Works systeem. Nou, zijn er nog veel meer dingen, zoals bijvoorbeeld deze mat, die ervoor zorgt dat je barbecue lekker schoon blijft. Maar wat dacht je van deze? Een mooi opbergbakje met een snijplank bovenop en een opbergbak eronder. En ook die past weer perfect in je Weber Works systeem. Alles netjes opgeruimd. En wil je de boel echt lekker schoon houden, er is ook nog deze. Een keukenrolhouder, afvalzak. Nou ja, ben je helemaal in één keer klaar. En om heel veel gerechten te maken, heb je dus ook nog een warmhoutrek. Dit is de grote, die gaat dus naar achteren. Kan je gelijk dus mooi meteen niet je deksel dicht doen. Hij kan ook naar beneden, worden je spullen wat warmer. Maar zo kan je heel mooi verschillende gerechten maken. Vind je hem nou te groot? Er is ook nog deze, die is een stukje kleiner. Maar wel ideaal om bij je smashburgers bijvoorbeeld je broodjes even warm te houden. Maar wat maken wij nou op die Weber Slate? Uiteraard smashburgers. Maar ook pannenkoeken,
En natuurlijk een volledig ontbijt. Maar wat dacht je van dumplings? Die kan je dus stomen op die sleet. Je spuit een beetje water op de plaat, de bastingdoom gaat er overheen en je zorgt ervoor dat ze en stomen en krokant worden. Echt heel lekker. De Weber Sleet, de veelzijdige bakplaat waar je meer op kan dan je denkt. Denk dus aan pannenkoeken, ontbijtje, visjes, smashburgers, stomen. Hij doet het allemaal en hij maakt ook nog eens een keer geweldig schoon. Vond je dit nou leuk? Kom even langs in Amersfoort, bekijk die Weber Sleet en steek hem aan.